De lietse 1000 taskogers stogen naar sporthal Kwartzwegen voor het nationale team. Erwin Swart maakt het zo'n verliezen hier als enige Fries deel uit van de selectie van Oranje. In de les met de boenscoach maar hij dit duel een helte Tjen en mij LJODK spelen. In de eerste helte liet Swart Tjen waarom hij selecteerd is. Hij scoort makkelijk. Ian Traaien. Even later is het er de Fjouwer Zoon. De 15. En mij nog 3 tellen op de klok. Zet Zwart nog 1 keer aan. En met zijn 4e treffer brengt hij de rest aan op 15 jongen voor Oranje. De boenscoach is goed te spreken over de ontwikkeling van de jonge Fries. Kijk, schieten dat hoef ik hem niet te leren. Maar hoe hij tot schot komt en waar hij tot schot komt, ja, dat begint bij kijken. En die ontwikkeling heeft hij heel goed gemaakt. De tweede helte rent het een stuk stroever. In het LJODK-shirt krijgt Erwin Swart volle minder ruimte voor zijn acties. Zowel Oranje als ik LJODK halen net meer het niveau van de eerste helte. Nog 1 keer weet Swart het god van de koer te vinden. Maar Oranje wint uiteindelijk duidelijk met 27-16. Hier onder meer terug de 5e goal van Celeste Split. Het vizier kan nou Hielendal op het WK, eind oktober in België. Ja, eind oktober begint het en we hebben nu nog een liedse voorbereiding. En dan maken we lekker naar het toernooi toe. 8 november is de finale op het WK. En het doel is duidelijk: goud.